Het was vrijdagavond gezellig druk op het Henseniusplein. Confetti en Big Band Flavor zetten samen hun beste beentje voor tijdens de tweede editie van Amazing. Wat is Amazing? Kun je daar iets van vertellen? Nou ja, het is een fenomeen wat we uiteindelijk gehaald hebben bij Eindhoven, Amazing Eindhoven. Die hebben ons ook geadviseerd in de tijd met het een en ander, maar de optie was al, we willen een groot meezingfer zijn, net zoals in Eindhoven, ook hier in Venray. Daar zijn we voor de eerste editie zijn we ook in Eindhoven geweest met de commissie. Daar hebben we de sfeer meegemaakt, er staan 10.000 man. Nou, dat willen we hier straks natuurlijk ook. Ja, dus dat zou fantastisch zijn, hè? Ja, wij hopen echt dat we de groeimodel erin krijgen. Vorig jaar waren we bij de Schouwburg. Dit is wat intiemer. Het staat mooi vol al. Dus als het een beetje mee zit, dan kunnen we langzaam opschuiven richting Schouwburg straks weer. Maar dan moet het plein weer helemaal vol staan. Hè. Leuke reacties gehad? Net nog. Maar ja, vorig jaar hadden we al heel veel, eigenlijk alleen maar goede reacties. We hadden meteen zoiets, dit staat, dat moet ook blijven. En ik hoorde straks al van mensen die ook een beetje verstand van muziek hebben, die ook in onze band hebben ooit eerder gespeeld. Die zeggen, god, voor me lekkere muziek. Ja. En daar moeten we het van hebben. We moeten het toch hebben van mensen die er verstand van hebben. En daar komen de goede reacties van. Dus. En dan zie je ook de mensen staan, als je zelf in die band staat, dan kun je dan ook zien dat ze echt gaan meezingen of lukt dat lastig, niet? Als ik ga kijken naar het publiek, dan ben ik mijn tekst kwijt. Ik moet me echt concentreren op bladmuziek. Want dat is wel eens lastig als je niet vooruit kijkt en je gaat even naar het publiek zitten kijken. Dat kan eigenlijk niet. Je moet op de dirigent letten. Ik probeer het wel af en toe mee te pikken, maar het lukt niet altijd. Nee, nou dadelijk weer. Ja, als het afgelopen is, dan horen we de mensen wel reageren. Ja. Wie bepaalt dan het genre en de muziekstijl? Samen gedaan. De twee dirigenten hebben aan de hand van de ideeën van de muziekcommissie het programma samengesteld, ook afgestemd in de volgorde en zo. Maar vanuit Confetti is en ook een aantal nummers aangedragen die ook bij hun passen. En daar hebben we ook een aantal medleys daardoor voor op het programma staan. Dus ook vanuit Confetti zijn er ideeën gekomen voor de muziekkeuzes. Ja. En dan hoorde ik zojuist dat mensen kunnen gaan stemmen. Kun je daar iets van zeggen voor volgend jaar? Eigenlijk op de valreep bedacht. We zijn nu zelf eigenlijk iedere keer aan de slag geweest. En we zouden het leuk vinden als vanuit het publiek bepaalde suggesties komen. Zodat wij straks ook goed scoren met betrekking tot de keuzes. Want ja, je kunt wel zeggen, pak maar allemaal meezingers. Maar ja, de ene vindt de ene meezinger leuk. Dus we willen eigenlijk vanuit het publiek meer input hebben om straks volgend jaar ook de keuze van de muziek te kunnen meenemen in het hele programma. Dus jij hebt wel zin al in de derde editie, hoor ik zo? Ja, we hebben hem al eigenlijk al in gepland staan in juni volgend jaar. Dan hebben we ook wat meer voorbereidingstijd. Want nu zaten we met de vakantie en iedereen was weg. En dan is het op het laatste moment nog heel veel snel oefenen. Dus volgend jaar hebben we wat meer tijd.